het aanpassen van de salarissen van het personeel van de Stichting voor Bosbeheer en Bostoezicht, SBB, blijft een heikel punt voor de directie. Directeur Stanley Bettersen zegt dat er toch een manier gezocht zal worden om dat te doen. Hij maakt wel duidelijk dat de stichting niet in staat is om momenteel de huidige wisselkoers te hanteren, zoals de bond dat eist. Simpel omdat de organisatie de inkomsten, het personeelsbestand, is zodanig dat het niet gaat lukken ten opzichte van de inkomsten. Wat wordt nu betaald tegen de koers van 3,35? En we zijn bezig te kijken naar de mogelijkheid om het hoger te brengen. De bond heeft daartoe gevraagd. En in alle redelijkheid kijken we naar in belang van de organisatie. De bond begrijpt ook heel goed. En dat hebben we ook vastgesteld. Gesprekken die we met de bond hadden, dat het belang van de organisatie voorop staat. SBB-directeur Stanley Bettersen. De stichting telt 250 medewerkers, van wie een groot deel betaald wordt uit bedrijfsinkomsten en een ander deel uit buitenlandse fondsen